Hoeveel mensen zullen je joet of binnen je joet starten? 430. We hadden een 8,5 kilometer parcours. En daarin hebben we onderscheid tussen een wedstrijdcategorie die wat zwaardere hindernissen krijgt. En een recreantencategorie die, als ze die 8,5 kilometer rennend al lezen kennen, dat het voor hun gewoon fun is om mee te doen en niets moet, alles mag. We zijn dus een survival run, maar we doen toch een paar dingetjes over zoals een normale survival run. We hebben dus een massastart. Normaal in een survival run zitten er ongeveer 20 tot 30 deelnemers in de startgroep en we hebben hier startgroepen met 110 personen. We kunnen tot ongeveer 150 mensen maximaal in de startgroep zetten. En we hebben een paar spectaculaire hindernissen. Nou, daar is die kostelijk vermijden. Want dat is dan de volgende vraag. Finisht Elsen niet in droeg? Nee, zeker net Els niet. En ik denk dat iedereen wel wie de voorten krijgt. Ja, dat is ongetwijfeld. En er zullen ook wel een aantal deelnemers wij de hindernis denken van dit slaagt het me net. En dan is er maar één mogelijk, dat is die in het water plonsen laten. Dus ja, dus ben ik gewoon niet echt een nat pak.